Das mijn bra. Zo, je die beste wat zo gaan flow, joh. Wauw, die bloeden in penti. Als je nog al op die beat mee, bro. Ja, dat gas wordt in huis met me. Dat jouw is reden aanvat. Bro, ik zoek voor peri. Maar zo wou je loeden lang al die naai. Dus oké, peren, ons is van die baai, man. Peren, kak. Luister, Zijs. ga peren. Oké, zij peren, ons is van die baai. Hele peren is dan niet hij. Je hebt die pengie, wat ze weer komt draaien. Kan je pengie, zij dan kakfly. Omdat jij is dan nou een naai, maar van jou dan nou vier fokken dan nou net als bij. Ik kan je een pengie promovees, jullie is dan naaiers beest. Die is dan nou 10 min minus zelf fokken trekbrie. Luister, pengie, staan dan terug, bra. Kan je, ik kan nou fucking buiten gaan vragen. Ben je nou 1 10 minuten superstars? Kan je van onze namen zijn nou na? Ze meer nou, ze lijken je me dood, ze die feed, man. Ja, dat is al het size voor me, ons aan de aanvat. Ja, vat hem weer. Doe dat je dan nou weer naai op die trekbrie. Wat is fokken drop, jullie maakt me nou weer bevolk. Dit is dan nou 10 min minus ze trek. Wat nou net die drop, heb je fokken kop. Dat is mijn broer hier, wat houdt ze als er heel erg kak. Maar oké, wacht, waar het echt op een pengie of wat, man. Yes, oké. Ja, pengie, zij is dan het zwak, weet je wat? Kan je zeggen, fokken lukken en dan kak, bra. Kan ik hem in een team met z'n aanvat. Kan ik om ons blij fokken nou nat. Yes, alle hierin zeeuwen, alle peren. Alle zijn kak, bra. Kijk je, ons is van die baai, bro. Luister, meer nog weten. Pengie is een naai op die trek, wat is drop brie. En je pengie promo is dan nou fokken Franse beat. Zij zegt nou voor Luda fokken, hij is dan nou high beat. Dit is dan nou 10 min minus ze trek, nou brie. Dat is mijn broer, dat is een naai. Alle wil fokken nou, ons komt draai. Alle weten, ons is nou van die baai. Nou weet je wat, meer nou, alle is dan kak, hij. Zij is nou net voor Luda op die trek, nou. En je fokken pengie is dan nou fokken rauw, nou. Ik is die mee gaan hulle dan wees, ons is bek trek. Hij is nou voor fokken Luda pengie, hulle is dan Franse nou. Oké, meer nou, ons gaan hulle aanvat. Hulle moet nou weet, ons is dan nou nat. Van de kom, hulle moet nou weet, we hebben hulle plat. Hulle wil je wat, hulle red fokken nou kak. Maar weet je wat? Hij gewoon van Houtie Junior. Ze is van die baai, maar hij is dat de go-to, man. Ze is voor zijn naai, ons gaan hem size die. Hij houdt ze van die perel, mijn broer, of wat? Fokken van die fokken, kanai, nee. Ze is niet van die baai, niet. Aanvat maar nou, man. Oké, vat hem. Junior King, neem me nou fokken kniel van je is dan nou voor het dolle ziel op die trek. Ik zeg maar nou, gie je dan nou net respect. Zij is een naai brie, ons ga je dus brie. Ze Junior, zij is fokken nou zwak. Weet je wat, braad, zij moet fokken zat tap. Zij stikkie baai nou net in die rug. Maar weet je wat, je hoort dan nou terug. Ze is mijn broer. Hij wil een fokken plaats naar een zware nummer. Fokken peren naar je. Je god, die verrij die baai. Zij is op die trek brie, Junior King brie. Jij moet men fokken worden, dat is dan ook weer die baai brie. Ik ga je voice brie, zij is fokken naai. Jij wil die ons fokken thuis op die trek brie. Hij is kak, fokken worden koken, ja. Weet je, we gaan naar mij mee, bro. Ik kan nog een vraag. Ik zie nog alleen in, gauw, we los aan vat. Weet je wat, alle uit zo op kak. Daarom klap dan ook net van lezen nou fokken in zijn interview. Wat die fokken drop nou, net van Junior King ook nou. Is hij dan bevolkt nou, ik ga hem wijs, ons is blik op de trek. Hij zei look, nog een bijdrage. Hij zei nog een fokken Junior koop om oer, ja. Nog een wie het zei wat me braaf. Hij betaalt hem nou, ga een stukjes, ja. Oké. Die is dan nou die veel. Ja, betaal hem dan een stukjes, laat die fokken nou. Is dan 100 rand, 1 fokjes op die trekken nou. Hij maakt ons weer eens nou net nou bevolkt, bro. Ze stoot je mee, bro. Hij is dan zwak, wachten naar mijn fokken Junior. Hij blijft dan kak, op ons ombraaf. Weet je, hij is ook zwak. Maar hij zei op die mic, hij is kak nat. Ja, die naai is fokken super zwak. Verloop dan nou zat af, maar die naai is fokken dan nou zwak, bra. Yes, ons is bek op trek, ze dan nou die fokken missen. Wil dan nou weer bij me. Kak tires, Size. pap tires. Nice.